sorry. Die krijgen hun prijs van Elwier van Extreme and Fit. Heren, dubbele bizet voor. Ledstrep voor. Side, chest. Dubbele bizet achter. Side, tricep. Buikspieren bovenbeen. Heren, mogen jullie met z'n allen extra bedanken. It's the overall bodybuilding champion. En vandaag is het allemaal van unaniem naar unaniem naar unaniem. Ik heb jullie nummertjes die daar gewoon doen. Yo. En onze overal bodybuilding champion van vandaag, nummer 27. Voordat jullie allemaal naar huis rennen, hebben we ook nog een overall van een overall. Dat is de Mr. and Mrs. Your Body. Alle dames